Ja, vrienden, de koning van de Polonaise is overleden. Ja, ik heb het over Arie Ribbens. Arie Ribbens, ik hoorde zijn nummer voor het eerst. Polonaise Hollandaise hoorde ik op de radio en ik hoorde die beginzin. Ja, dat weten jullie waarschijnlijk ook nog wel. Die prachtige beginzin. Hier, moet je horen, ik ga hem je even laten horen. Ja, let op hè. Hé hey jongens, de obers hebben pauze. Ja, dat is de zin. Dat is de zin. Hé hey jongens, de obers hebben pauze. Komt ie nog een keer, hè? Ja! Hé hey jongens, de obers hebben pauze. Haha, ja! We zetten alle stoelen aan de kant. Toen ik die zin had gehoord, hè, toen zei ik... Oh, maar die moet gelijk gebeld worden, die Arie Ribbens. Die moet bij ons in de uitzending komen. En wij waren toen volop bezig met de glazenwasser. En er kwam steeds meer publiek bij die glazenwasser. Ik zeg, en daar gaat Arie optreden. En dat heeft hij gedaan. En ik weet nog hoe hard ik moest lachen toen ik die eerste zin weer hoorde. Hé jongens, de obers hebben pauze. Dat was de eerste prachtige zin in die Polonaise Hollandaise. Maar er zat nog een hele mooie zin in dat lied. En die zin is eigenlijk mijn hele leven altijd bij me gebleven. Dat is het gewoon. En die zin, ja vrienden, ik ga hem je laten horen. Daar komt hij aan. Let op hè. Hier gaat hij komen. Bij Hoevelaken linksaf. Ja, dat is hem. Dat is hem. Bij Hoevelaken, linksaf. Dat is zo'n geweldige kreet, zo'n mooie zin. En ja, ik ga hem je nog een keer laten horen. Komt-ie? Van hier tot Rotterdam. Bij Hoevelaken, linksaf. Ah, ja. Is dat even prachtig gewoon? Nou ja, en die zin, bij Hoevelaken, linksaf, is onbedoeld. Van Arie natuurlijk, want voor hun was het gewoon een leuke zin in een feestnummer. Maar voor mij werd dat gewoon een soort leidraad in mijn leven. Een motto waarmee ik ging leven. Bij Hoevelaken linksaf. Dat staat eigenlijk voor dat je elke dag een denkbeeldige Polonaise gaat lopen in het leven. Dat is het gewoon. De achterliggende gedachte is gewoon, en de vaste volgers weten dat wel, ik heb dat vaker gezegd, dat je elke dag het leven moet vieren. Dat je elke dag die dag moet uitknijpen tot de laatste druppel. Dit is een sinaasappel. Knijp het uit het leven en zorg dat je elke dag geniet. En dat wil zeggen bij Hoevelaken linksaf. En dat zeg ik nog elke dag. Ik zeg het zo vaak nog tegen mensen. Vergeet het niet hè, onthoud het. Bij Hoevelaken linksaf. En dan begrijpen ze mij ook. Dan snappen ze wat ik bedoel. En ik wil ook graag dat dat jullie motto wordt. Dat dat jullie leidraad wordt in het leven. Dat je elke dag moet genieten. En dat wil zeggen dat je elke dag of tegen jezelf of tegen elkaar zegt. Bij Hoevelaken linksaf. Dankjewel, Arie Ribbens. Rust zacht.